Goedemorgen iedereen. De uitslag van de Merriveulens. Opvallend. Drie blauwe. Gebeurt niet veel. Dat alleen maar blauwe veulens in de ring hebt. Maar het is vandaag zo. Op de eerste plaats komt het nummer 1. Ze stonden juist vandaag in de catalogus. Pella van de Bilterhoven, een veulen met een heel goed type, mooie lichaamsbouw, goede beenstanden, heel vlotte bewegingen. Een zeer goed veulen met veel toekomst. Op de tweede plaats Prada van stal Houtenhem. Een veulen met voldoende type. Bemerking op de kwaliteit van de achterbenen, maar heel vlot in de bewegingen. Op de derde plaats Pleiade van de stal Houtenhem. Een veulen met voldoende type. Een iets steilere achterhand. Verder mooi. Proficiat alle drie voor het winnende veulen. Proficiat nogmaals. En mogen we vragen aan Patty om nog even in de ring te blijven voor de officiële foto. Champion de Jeunesse, le numéro 26. Jeugdkampioen, het nummer 26. Ze haalden het door net iets meer vlotheid en souplesse in de beweging. Verder twee heel beloftevolle, goede tweejaarspaardjes. Proficiat. Nog een ereronde voor de jeugdkampioen Nespelin de la Vallée. Heel goed type, die vooral wanneer ze in beweging komt, haar kwaliteiten te volle kan tonen. We hadden lichte bemerkingen op de achterbenen. Verder een zeer beloftevolle merk. Proficiat. In deze ring van Merries van, ik moet het juiste blad kijken natuurlijk, anders gaat hij domme dingen zeggen. 5 jaar en ouder staan 4 goede paarden, waarvan de 3 toch echt wel uitspringen. De eerste 3 geplaatste zijn mekaars gelijkwaardig met wat verschillen natuurlijk. Het zijn 3 paarden met een zeer goed type. De verschillen lagen in de kwaliteit van de benen, de vlotheid van de bewegingen. Het was een beetje muggenzichten voor ons, maar dit is dan toch wel de uiteindelijke klassering. Waarbij dan op de eerste plaats nummer 33 komt Falken. Op de tweede plaats Dorinda Dardenne, nummer 32. Op de derde plaats nummer 35 Jitsen. Op de vierde plaats, het nummer 34, Imke van Siberië nog. Alle eigenaars en fokkers van deze schitterende dieren, proficiat en draag er zorg van. Beide paarden hebben een zeer goed tot uitmuntend type, een zeer goede tot uitmuntende lichaamsbouw, goede beenstanden, zeer goede bewegingen alle twee. Kortom,
en plezier om te keuren, maar niet gemakkelijk. Proficiat aan de fokkers en de eigenaars van deze twee heel mooie dieren. De dagkampioen aanwezig. Rijnen kampioen 2014 wordt het nummer 42. Luna van de Waterhoek. U hebt misschien gezien dat we ze daarnet nog eens extra lieten draven. Misschien om jullie het verschil tussen beide ruinen duidelijk te maken. Waarbij Luna toch wel een heel soepel, vlot en energiezuinig gangwerk liet zien. Le champion Théo, il est le 42 du gars. Il est parce qu'il est. Nummer 33, Fouten. Het nummer 38, Helena van de Veldhoven. En Herbota van de... Dat wordt lastig. Hier zo goede paarden en het andere moeten uithalen dat blijkbaar beter is dan de andere. Maar uiteindelijk, je moet er iets mee doen. Nummer 33 mag een stap vooruit doen. Valken is dagkampioen geworden op de Nationale Keuring 2014. En voor de liefhebbers...